Hallo en welkom bij Revive It. Vandaag laat ik jullie zien hoe je met gebruikte materialen zonwering kan maken die je met zuignappen op je raam bevestigt. Zo, ik ben bij de zonweringsspecialist geweest en uit de container mocht ik een gebruikt stuk screendoek meenemen. En wat is nou het plan met dit doek? Ik ga er 2 lappen uit snijden. En dan ga ik middels dit soort zuignappen van Sun Eclipse ga ik tijdelijke screens plaatsen. Het is namelijk zo dat in de zomer de 2 ramen op de zijkant van onze woning van 4 tot 8 in de zon staan. Het is eigenlijk maar kort, maar toch warmt daardoor het huis extra op. Zoals je ziet, hier aan de achterkant, daar hebben we al screens, maar aan de westkant niet. Dus daar wil ik screens voor gaan maken. Dit zijn hele vernuftige zuignappen. Bestaan uit 3 onderdelen. Het is dit dopje, wat je op een boutje zet. En dit is de zachte zuignap. Die bevestig je op het raam. Als die niet flexibel genoeg is, mag je hem even in kokend water doen. Dan doe je deze eroverheen. Je plaatst de doek erop. En dan draai je deze erop. En deze heeft 2 functies. Eén natuurlijk dat het doek er niet afvalt. Maar de andere is dat je het vacuüm vergroot. Je trekt als het ware het boutje aan, waardoor die nog vaster op het glas komt te zitten. Maar goed, ik moet nu eerst een paar stukken uit het screendoek snijden. Dus daar gaan we mee verder. Ik heb nu weer 1 lap uitgesneden en nu is het zaak dat er een gat in komt voor het boutje. Bij Sun Eclipse, als je daar een doek bestelt, dan zetten ze hier zeilringen in, zodat het niet kan uitscheuren. Nou, ik heb geen zeilringen, dus ik ga eerst maar eens een gaatje erin maken. En ik heb even gekeken, ongeveer 11,5 centimeter uit de kant moet een gaatje komen op 4 punten. En als het goed is, kunnen we hem dan ophangen. Yes. Ik ben even aan het experimenteren geweest. En ik heb mijn soldeerbout gepakt. En vervolgens het doek dubbel gevouwen. En, met de soldeerbout erop een tijdje. En dan smelt het aan elkaar. Zo zou je dus een zoom kunnen maken. En mijn soldeerbout is niet heel schoon, dus het wordt allemaal wel zwart. Dus dat lukt. En wat ik ook met de soldeerbout heb gedaan, is een gat erin smelten. En toen zag ik toch dat er een aantal vezels die smelten niet. Dus dat is een ander materiaal. Toen heb ik gewoon een tie wrap. Die heb ik hier zo opgedaan. En dan met de soldeerbout smelten. Zodat er iets meer massa om het gat heen komt. Maar dat wordt een beetje kliederig. Het wordt er wel stevig van. Dat wel. Ik denk niet dat het nu nog snel zal uitscheuren. Maar eigenlijk is een soldeerbout gewoon niet een heel handig hulpmiddel hiervoor. Wat wel zou kunnen, is bijvoorbeeld een RVS ring. Als je die heel heet maakt
En eventueel ook een boutje. Als je dat heel heet maakt en je duwt het er en door en erop. Mogelijk aan de andere kant dan ook een ring verhitten en een moertje erop en dan samen persen. Dat je dan een mooi gesmolten rondje krijgt. Maar ja, dat is allemaal wel heel veel werk. En mijn gasbrander heb ik momenteel niet, die ligt in het huis van mijn zoon. Voor het aanleggen en verleggen van de waterleiding. Dus ik ga nu maar gewoon wat gaten erin maken. Dit is gewoon een proefstukje. Dus ik ga de gaten maken in het grote doek en ophangen. Met een priem kun je zo tussen de vezels door proberen een opening te maken. Zo hoef je niet meteen te snijden of zo. Dan heb je toch een redelijk net openingetje. Kijken of we dat er doorheen kunnen frutten. Ja, dat gaat eigenlijk best makkelijk. Ja. Nou, en om eventueel de druk wat te verspreiden zou je dus eerst een ring kunnen plaatsen en dan nog een ring. En dan pas deze erop. Eens kijken of ik wat ringetjes heb. Nou, ik heb even gezocht en dit zijn de ringetjes. Eigenlijk is er maar één ringetje nodig. En dan kan die de druk verspreiden op deze manier tussen het kunststof en het ringetje. Eens kijken of dat genoeg is.